Sonja Franken werkt al 24 jaar in zorgcentrum Maartenswouden. Ze had altijd dwande west met het organiseren van activiteiten voor cliënten. De laatste jaren werken ze met collega's om wat nijs. Hoe kun je het zorgcentrum zo toegankelijk maken dat elke niet in binnenrennen kan en hem of haar welkom voelt? Ik meesken zonder een beheining. Maartenswouden nije stil. Wat we hier heel graag willen is dat wij wat kunnen betekenen voor de wijkbewoners die hier zijn komen wonen, zonder beperking. En dat ze misschien ook wat voor ons kunnen betekenen. In de jaren 60 stierde zelfs nog een stek om het zorgcentrum heen. Want wat van mensen zitten er eens in Maartenswouden? Dogen ze wel? Dat stek is al lang voort en de instelling staat nu midden in de maatschappij. Elsenien is welkom, cliënt of geen cliënt. Bijvoorbeeld een workshop voor kinderen, dat ze pompoenen uithollen. We hebben altijd een discoavond op de woensdag. We hebben workshops, bloemschikken. En dat zijn dan ook de momenten waarop je dus integreren kan creëren. Buurtbewoner Sjouke de Vries is al een periode vrijwilliger bij Maartenswouden. En hij is positief voor de verorings. Maar als de buurtbewoners de doorno plot rennen zullen bij de zorginstelling, is nevens hem nog maar de vraag. Het is natuurlijk een zorg en een hele verscheidenheid met cliënten. En het kan wel eens een beeld oproepen dat verstoort. Dat willen we net zo graag zien laten. Dat willen we ons bijna net maar confronteren. En dat is een beeld waar we eigenlijk al moeten. Maartenswouden zelfs is heel positief voor het nieuwe initiatief. Cliënten en buurtbewoners kunnen er alleen nog maar beter van worden, denken ze. Nou, het contact is gewoon helemaal, is belangrijk, omdat dat heb je ook nodig om een goed leven te hebben.